De 41e editie van de Luikse Markt in Wansum vond afgelopen zondag plaats. Het evenement trok duizenden bezoekers. Kijk, er zijn er mensen die hier ook speciaal komen en zijn meestal een van de vroegste op de markt, dus om 7:30. Die zoeken iets wat ze nergens kunnen vinden en dat vinden ze dan hier. En zo moet je het eigenlijk een beetje zien. Mensen hebben allerlei spullen thuis, die hebben zij over, die anderen eigenlijk zoeken. En dat is het mooie van deze Luikse Markt ook. Die naam Luikse Markt, dat zegt de mensen wat. En een eigen naam, ja goed, dat zegt dan niks en dan moet je dus beginnen. Ja, en we hebben het ook nooit veranderd. En ja, dit jaar, omdat we dus merkten in de afgelopen jaren dat de aantallen bezoekers terugliepen, moesten we dus een beetje hebben gezegd van, ja, kunnen we dat niet nieuw leven inblazen met iets nieuws erbij. En toen hebben we dus een plaatjesmarkt nou erbij verzonnen. En die wordt binnengehouden. En daar is het ook heel druk. Hoeveel kramen zijn hier? Op dit moment zijn er circa tussen 140 en 150 kramen. Ik verkoop hier spullen eigenlijk van thuis. Dit is toevallig de kraam van de zus van mijn vrouw. Daar sta ik in. Maar ik heb handtassen, Playmobil en wat kleren en sjaaltjes. Gewoon eigenlijk van alles wat thuis over is. Is het de eerste keer dat je hier staat? Dit is voor mij de 5e of 6e keer volgens mij. Ja. En hoe vroeg was jij al hier aanwezig vandaag om je voor te bereiden? We waren vanmorgen om 6 uur hier om de kramen in te laaien. Mijn vrouw staat daar mijn kraam en ik sta hier mijn kraam. Dus vanmorgen om 6 uur waren we hier. Wat maakt deze markt zo leuk, zodat je ieder jaar terugkomt? Gewoon de gezelligheid, het slap ouwe hoeren met mensen die aan de kraam staan, noem maar op. Een beetje handelen, is gewoon heel leuk. Dus het is gewoon een beetje dat dorpse, wat gewoon de sfeer en de gezelligheid geeft. En dat is leuker als van die hele grote commerciële braderieën in het midden van het land in een grote stad. En eigenlijk vond ik dat zo leuk, die interactie met die klanten. Die maakt iedere klant een beetje blij. Als ze hier staan aan de tafel, lopen ze weg. Dat is een lekker stroopwafel. En dus dat ben ik eigenlijk blijven doen. Wij komen uit de Morten bij Gemert. En vorig jaar waren we hier en het was gewoon leuk. Dus we hadden zoiets van, het is mooi weer voor een marktje. Dus wij zijn er maar weer eens heen gereden. Ja. Wat heeft er gekocht vandaag? Ik heb gekocht een sjaaltje hier bij die meneer uit Gemert. en ik heb een paar tijdschriften van Vrije Tijd Wonen. En verder heb ik nog niks gekocht, maar ik ga wel een Luikse wafel kopen. Waar zijn de Luikse wafels? Ja, dat is weer een ander verhaal. Dat is weer een andere soort wafel. Dus je moet wel een niche hebben. En een niche is alleen stroopwafels. En hoeveel bezoekers verwacht je vandaag? Nou, ik denk om het eind van de dag tussen 3.000 en 4.000.